Wiebe van der Schaaf, van de ambachtelijke Vegdalbrouwerij. Wat is dat voor brouwerij? Wij zijn een ambi-instelling. Wij brouwen weliswaar bier, maar het gaat om mensen met afstand tot arbeidsmarkt weer de arbeidsritme op te bouwen, laten bouwen en om ze door te laten stromen naar reguliere banen. Gaat het nou ten koste van de kwaliteit? Nee. De werkzaamheden bestaan heel veel uit het vullen van de flesjes, uit etiketteren, uit verpakken in de doosjes enzovoort. Heeft u nu dan ook een echte bierbrouwer in dienst? Wij hebben een echte bierbrouwer die de recepten maakt. En er zijn een 3,5 FTE betaalde werknemers die dus een reguliere baan hebben. En die zijn verantwoordelijk voor het proces van ingrediënten verwerken tot het bier. Is het nou een beetje winstgevend dan om zo'n bierbrouwerij hier te hebben? Wij zijn een ambi-instelling, dus wij zijn helemaal niet. Wij hebben geen winstoogmerk. Wij moeten uiteraard kostendekkend draaien. Maar de bedoeling is om juist mensen aan het werk te krijgen. Maar dat lukt wel om kostendekkend te werken? Ja, met giften enzovoort erbij natuurlijk. En naast ons eigen bier brouwen wij ook wel voor collega-brouwers, kleinere brouwers die een eigen recept hebben. Maar van onze tanks als het ware gebruik maken. Op die manier probeert u in elk geval in eerste instantie een zorgboerderij te zijn? Ja. In tweede instantie bierbrouwerij? Ja, het bier is een middel om. In derde instantie een boerderij? Nou, wij zijn geen boerderij. Wij maken gebruik van bijvoorbeeld Stichting Philadelphia voor cliënten die daar werken. De Lindenhoeve doet hetzelfde. En omdat wij nu in een oude sporthal zitten die afgebroken moet worden in verband met de reconstructie van Dalfsen Centrum, moeten wij wel op zoek naar nieuwbouw. En wat is dan logisch als je de ruimte daar hebt om die zaken te combineren? Want je praat over dezelfde cliëntelen. Dus binnenkort bent u zomaar bierbrouwer bij de Lindenhoeve? Nee, de Vegdalbrouwerij blijft de Vegdalbrouwerij. Maar we maken gebruik van Philadelphia, die in beide zaken de cliënten aanlevert. Ik hoop dat u een goed en lekker biertje maakt in elk geval. Dat kan ik u aanbevelen. Die zijn in de regio overal te kopen.